Nee, alles WhatsApp mensen, alles. Waar? Nee man, kijk. Ja, Kerry, zet hem maar aan. Yes, Pieter. Maak hem meer gelijk, Pieter. Maak hem meer gelijk. Ja, zij. We weer gaan hier op een meer was een plaats. Als ik Kerry. Van begin voor op het pijtje dat kap, je moet een beetje nog aan het scherm een beetje weg zo. Dan kan je zien, dierbaar is, al die followers, kijk, lekker werk hier mensen. Dat is lekker exercise op hier dinsdag voormiddag. Kijk hoe lekker reageren op die graaf van die pak. Kijk hoe smaak funnel Thomas, kijk hoe lekker smaken daar. Pieter, jij maakt niet van die graaf van Kirini. Jij zal moet buigen. Kerry, jouw kop daar, die man zal je hier maken. Kerry, haal ik bij jou uit. Funnel, wacht eens een beetje. Pieter, haal een beetje grondjes uit daar. Alle grondjes een beetje uit daar. Zijn mannen, dat is hoe ik wil, jullie moet werken. Jullie is flikse mannen vandaag. Maar jullie uitgeskeld het gisteren, nee, vandaag als jullie zien. Kijk hoe lekker smaakt Pieter, meneer Graaf. Dat is hoe het moet wees, Pieter. Oké, omdat daar vandaan weer een kan op je spel gaan wezen, bot. Een kan volume 90, Pieter. Nee, Pieter. Kijk hoe lekker alleen smile, Pieter. Volume 90 is die kansen naam. Ik weet niet meer hoe dat al gehoord. Het is niet kijk best niet. Dat is nou volume 90. Zei Pieter, ik hou wel van als mensen zo werk. Dan geeft voor mij niet lekker. Kijk, je krijgt lust voor je werk, verstaan? Kerry, alsjeblieft, maar niet graag kiri maken. Haal een beetje grondjes uit, alsjeblieft. Van ons kan hij wel een beetje weg daar. Hij van daar, Pieter, wat meneer nog maakt daar, Pieter, alsjeblieft. Als die werken lekker aan gaan. Zij mensen, kan je zien. Ik heb jullie gezegd, ik ga opvolgen op die zaak van die graafwerk. Hier zullen we vandaag weer eens bezig met graafwerk. We zijn bezig om voor te bereiden voor die grote reen, voor donderdags. Dat is ook om ons maar keervallen maken. Dat is zo bij die wingerd te gaan beschadigen. Zoals je kan zien.